Ni hao ma. Hoe is het? Nee, hallo, hoe is het? Bij mij is alles goed. We zijn hier nu in een birdnest waar de Olympische Spelen is gehouden voor athletics. En ja, dit is een groot succes. We vinden dit allemaal heel leuk. De Olympische Spelen in 2008. De winnaar van de 100 meter. Yay! In de dromen. En daar zit Maxima.